Want in het raam van het internationaal jaar van de vrijwilliger ben ze op zoek naar inspirerende verhalen van vrijwilligers, vooral die dansmodel, net Boukje. Dat klopt helemaal. Want de vrijwilligers, die maken eigenlijk alle dagen het verschil, hè? Je kan eigenlijk net zonder vrijwilligers, dat zou zeggen. Je kan net zonder vrijwilligers, dat klopt helemaal, ja. En die wil je hem eigenlijk een beetje in het centje zetten tegen. Je wil ze in het centje zetten, de initiatieven die er binnen. Maar wel, ik zie de verhalen die erachter zitten. En ze hebben ook vrijwilligers, maar je hebt verschillende vrijwilligers eigenlijk, mensen die aansluiten binnen bij een organisatie. Hè, dus daar ik onder een vrijwilligerscontract heb. Maar je hebt een heel soort mensen die door een vrijwillige inzet hiet dat. Zonder dat ze daar een contract of iets van vastzetten. Maar die betekenen wel heel veel voor bijvoorbeeld het organiseren van een dorpsfeest. De wijze van de mensen in de buurt. En ik dat soort initiatieven en mensen, die verhalen wat we heel graag delen bij deze verhalenreeks. Dus het is eigenlijk zou je bent op de ziek, maakt er niks uit. Wat voor vrijwilliger je binnen, leeftijd maakt er niks uit. Nee. Maar gewoon de verhaal, echt de onderliggende verhaal, wat je dan doet, of waar mag zo'n verhaal uitsteken? Een verhaal kan bijvoorbeeld wijzen dat het hier door een initiatief van een dorpsfeest, hè, wat trok in je kind, doordat er heel veel belutsen meesten binnen in het dorp die dat samen organiseren. Om dat te vertellen. Maar het kan ook gaan over een vrijwilliger die zorgt dat een jeugdplak bijvoorbeeld iepen blijven kan. Omdat die vrijwilliger er altijd is, hè, om de boel iepen te mijten. Of bepaalde creativiteit inzet om de jeugd te ondersteunen. Daar in activiteiten waar ze mee bezig binnen. En dat eerste voorbeeld wat ik zei, dat gaat vaak op vrijwillige inzet. Hè, dat bij mensen die geen contract hebben of vrijwilligersovereenkomst. En het tweede voorbeeld, dat gaat dan vaak ook omdat het voor jongeren, inzet voor jongeren is. En vaak dan wel weer vrijwilligers die mij een contract werken. Een VOG ook nodig hebben. Ja, nou, wat is trouwens VOG? Een verklaring omtrent gedrag. Oké, dan weet je dat is weer, hè? Ja, goeie vraag. Ja, zit daarvoor stel ik je. Nee, maar het hiet eigenlijk kracht van doen. Ja. En je wilde dan eigenlijk de kracht uit het verhaal hel je van die vrijwilligers? Ja, die kracht, maar de verhaal zien dat die kracht, maar dat vrijwilligerswerk, dat werkt het zonder kennen. En we kregen in het voorgesprek even over Yveske, onze organisatie. En zei ik, eigenlijk kunnen we als organisatie besteden. Toch dat we heel veel vrijwilligers hebben die mogelijk maken dat Yveske er wijs kennen en ondersteuning aan kan. Ja, en dat maakt het eigenlijk niks uit hoe oud je binnen dus, hè? Nee, van jong tot oud. Ja. En je moet, het is uit wichtig om natuurlijk deze mensen in het centje te zetten. Er ben eigenlijk mensen die denken van, ja, vrijwillig, ik doe het gewoon aan kleer. Ja, die mensen. Maar daar zie ik niet meer echt om te gaan. Dat ben echt de vrijwilligers die denken van, ik doe het even te kleren, maar ze zijn wel heel wichtig, echt voor de gemeenschap. Ja, elke vrijwilliger is natuurlijk belangrijk. Maar ben ik gewoon niet denk van, kleer. Ja. Door was te zeggen dat de meeste mensen die door heel volle, maar die zeggen daar net zo dat dat heel bijzonder is. Nee, die beschouwen hun misschien net als vrijwilliger. Nee, klopt, ja. Dus ik verwacht dat mensen zichzelf net snel ommelden zullen hiervoor. Ik denk dat het goed is dat we mij ook eens zeggen van welk initiatief of welke persoon maakt echt het verschil van mij of van een dorp. En zo ik graag ommelden willen voor deze verhalenreeks. Ja, en hoe moet het dan gebeuren, Boukje? Dat ommelden? Ja. Nou, dat kan eigenlijk heel simpel. Dat kan via Yveske. Dat kan u bellen met het algemene nummer. Maar ik via de mail. info@wijzijnyveske.nl. Korte motivatie. Waarom? Als je het initiatief wil de persoon ommelden. En dan nemen we zo snel mogelijk contact op. En dan in ommelden komt dat zij mij. Oké, dus de meesten gaan amperen aan. Ja. Je neemt dus contact op en je leest dan eigenlijk het verhaal al wat er verteld is of geschreven is en mensen hem daar een kar uit. Ja, uiteindelijk wel, maar we nemen iedereen contact op die zich ommeldt en dat doen we dan in de periode na 6 mei. Tussen 6 en 12 mei ongeveer nemen we contact op met iedereen. Om te weten te leren van is het een verhaal wat je voor in opmerking komen kan. En ik wat meer te weten natuurlijk over wat mensen
te vertellen haar. Ja, wist, ja. En dan meestal iets van eigen verhaal natuurlijk. Dat is het meeste. Ja. En vrijwilligers ben natuurlijk heel wichtig. En ben er eigenlijk nog vrijwilligers nederig dan Boukje? Ja, dat vind ik een heel leuke vraag. We zijn vrijwilligers nodig. En hier in de West-Train hebben we bijvoorbeeld een stationsje. Wat van de West-Train dus hopelijk ook een beetje begrip in te worden. Dat is van jongeren. Dus de 12 en het gaat zelfs tot 30. De leeftijd. De jongeren wat sleutelen kennen, elkaar ontmoeten. En daar zie je nog een handige Henk of een handige Yveske. Die wat technisch onderlegd is en affiniteit heeft met jeugd. Om daarbij te ondersteunen. En hoe kan stand dan bijvoorbeeld contact met mij gewoon via Wij Zijn Yveske? Dat mij via Wij Zijn Yveske, maar in dit geval kan het ook via Romke, de jongerenwerker. Die daar bij het stationsje actief is. Romke zijn telefoonnummer weet ik net uit te holen. Maar die kan ik vinden op onze website. En zijn mailadres is romke@wijzijnyveske.nl. Nou, dat is al een hele informatie natuurlijk, hè? Ja, dit is een prut informatie, ja. Dus de meesten kunnen gewoon op Wij Zijn Yveske en dan komt alles. Daar staat het ook, ja. Dus de meesten vrijwilligers, een oproep van Yveske. Wat is een mooie oproep voor de vrijwilligers van Meidje? Ja, Meidje. Meld de verhalen om, de initiatieven. Lid werkt mij ook hoor, daarin die verhalen delen. Om oren wat te inspireren. Om zin te litten wat je bereikt als voor mij het vrijwilligerswerk. En hoe mooi het is samen met te kennen. Nou, dit is een heel mooi afstuk. Bouke Brander, dank en succes met alle verhalen. Ja, dankjewel dat ik hierbij mocht.